We lakken onze nagel volledig met gel polish nummer 17. Deze harden we 60 seconden volledig uit onder de lamp. Vervolgens lakken we de nagel af met een matte topcoat die we 90 seconden onder de ledlamp laten uitharden. Cleans deze met de Smooth & Clean om een matte ondergrond te bekomen. Teken vervolgens met gel polish nummer 12 een hartje op de nagel. Kleur deze in en hard deze niet uit. Gebruik de kleine kant van de cuticle pusher om de glitter 12 te strooien over het niet uitgeharde hartje. Klop het te veel aan glitter voorzichtig terug af en hard vervolgens 60 seconden uit onder de lamp. Eenmaal uitgehard, verwijder dan de overtollige glitter met een zachte borstel. Breng vervolgens de topcoat aan die je mooi laat egaliseren en ons design is klaar.